harddraven. Jildau wil harddraven. Met Mim. Mim, Mim, Mim moet een wedstrijd met me doen. Wie het hardste draven kan. Maar Mim zit op het tuinstoel te lezen. Nee, zei Mim, daar heb ik geen nocht aan. Ik heb het gras al maaid en de ruten hiemeld en nou ben ik moe. Draaf zelf maar een paar rondjes om het huis heen. Maar dat het Jildau al deed en daar was niks aan. Alleenig hardlopen is dom. Men moet meedoen. Toen nou, zeurt Jildau 1 keer. Mem zei niks. Zij leest in haar boek. Jildau is lilk. Zij moet ook altijd doen wat Mem wil. Maar Mem doet nooit wat Jildau wil. Met een lilk gezicht stampt Jildau voort. Maar in één komt ze weer om. Ze houdt wat voorzichtig tussen beide handen. En zo loopt ze naar Mim toe. Wat heeft nou daar? Zei Mim. Een spin, roept Jildau. Een hele grauwe spin. Ik laat de spin nou los hoor. Mim is bang voor spin. Mim vliegt zomaar overeind. En ze zet het op en draven. Ga voort met die spin, roept Mim. Maar Jildau draaft achter Mim aan, met de spin. En zo draven ze tegaar door de tuin heen. Wel 3 rondjes om het huis.